Well, hallo, buenas tardes. So zit het vandaag bij Struckland, Manitoba. September de 9e, en dat regent. We gaan hier nu bloß een blad. Erst een beetje aan de kuile ziet. En sogar de veertjes komen hier vandaag niet mal in. Versterken zich ergens voor hem drehen. Aber da, wo wir näher gehen, wo wir mit 4 merken und dann like, wo wir mit eten merken. Da sind Menschen, die haben gefragt, ich soll mal dies merken und von der, wo wir dann mal dies merken. Da haben wir das 4. Fan am Gehen. Es ist hier aber so wunderschön warm werden. Und dann like, wo wir fangen, rein zu merken zum Fleischbroten. Aber ja, dit wordt echt gleich. Fijn en warm, zeg maar, buiten fijn regen dit. Dankeschön. Well, hallo, dan zijn we nu bij toi. Muy buenos dias. We willen van de disco maken. En dit wordt we gebruiken. Ik heb hier een pork tenderloin. Dat is schweinfleisch. En dan kan ik een roast brokken. Sonst wel, zolang het schweinfleisch is. En dan hebben we hier rindvlees. Ik heb 3 sirloin steaks. We houden niet 100, maar je kan ook een roast nemen, een andere piet rindvlees. Dan hier hebben we dan spaak, bacon. Dat doen we ook maken. We doen 3 rapport van alles. Spaak, steaks, rindvlees en schweinvlees. En dan wordt dat afsnijden en wordt je wezen we dat laten. Maar hier, wat er aan nog brok is dat vleeszout. Ik brok deze soort. Er zijn vele soorten vleeszout. Je kan hem zo brokken als je wil. En dan heb ik door chestnut, garlic. En dat is vieles gleichen. Eins gleichen een deel, eins gleichen niet een deel, wie gleichen een deel. En dan hier hebben we seppelen. En we doen dan maar goed seppelen maken. En dan nog een beetje peper. Zout ook er niets onder maken, plus dat vleeszout. En dan hier hebben we jalapeno peperschoten, eins dan serranos, maar we hebben er niet. Deze kocht ik gisteren door bij El Roy, door een winkel in Manitoba. We hebben er schrecklich fijne Mexicanische stoer en een zeer fijne peperschoten te bekijken. Maar in deze rode, die wil ik niet maken, maar ik dacht van der word ik, die zijn ook een beetje fijn warm en zitsmaak, dat is meestens voor het oog. Maar ja, dan worden we het eenmaal fijn snijden en dan worden we eruit merken. Oké, nu hebben we dat alle 2 gesneden. Daar hebben we dat schweinfleisch, dat ik leg daar maar een kleine stremeltjes, schelwekjes te snijden. Dat is dat schweinfleisch, dat is dat rindvlees en dat is dat spaak. En dat heb ik een kleine beetje gesneden, want je is een vingernagel groter, een beetje kleiner. Hier zijn mijn 5 seppelen, daar heb ik 3 jalapenos met zoetig top 2 gesneden, eentje dan uit de ruit, jij ook. Daar heb ik 6 snek, stek 6 teen. Daar heb ik 2 rode peperschoten, dat heb ik bloos een beetje smaak laten. En die hebben ook een fijntje smaak te maken, maar die brokken door maken we niet wel. En we gaan nu wel, dus je dan dat zout, wat ik jullie al zie, vleeszout, hier kan je dan zo'n brokken zien wel, en door dat ik nog een beetje peper, een beetje groen peper, dat ik er nog best gemaakt. Maar ja, daar worden we nu op gaan vlees te broden. En ik doe het alle apart broden. Hier stuk dat spaak, dat bacon, dat rijstbroden. Eens je dan dat alle dergen onder, wat je wordt, want je zo'n slurren je het spaak leggen, dan ga je her, wie ik helemaal op zijn steed. Die houden het dus alle dergen onder. Dat wordt te veel arbeid, wel, ik weet niet hoe. Maar we gaan ik doe het alle apart broden, ik wil je een wezen, en dan nog hier alle top, waar het alle fijn bruinje brood is. Dat heeft plus een veel beter smaak. Oké. Dankzij, nu gaan we afhangen te broden. Oké, hier zijn we. Nu gaan we dat spaak hier rotsnijden in tocino, den bacon. Nu gaan we den hier aanmariëren en broden, zacht broden, wat de ganz ruis is. Dan nemen we den eruit. Oké, nu gaan we dat spaak ruisje brood. Dat hebben we kraak hierbij. Laten we dat ermee afleiden en dat meeste vaat dat hebben we afgeschaafd door van spaakbroden. En daar werden we nemen en dan werden we dat schweinfleischbroden. Dan maar ook fijn bruinje brood. Hier zit daar op een schijn van dat zo. Te hier dat we dat broden dat. En weet je, eens je mocht vielleicht zeggen, dit is met heel veel arbeid, maar ik wil je een ding zeggen. Want je wil een einfache arbeid hebben, dan neem je bloß een paar hotdogs, dan stap je die in microwave en in microondas en dan heb je onkaart. Dit neemt tijd. Maar ik wil je zeggen, want dat is wat voor is en wel wunderschön dat het en smaakt en riecht. En dan ga je dat deze weekend werking ook maken. Ja, nu doen we dat schweinfleischbroden. En dan gaan we het nächste dat rindfleischbroden en dan gaan we dat alle top mixen. Dankzij. Oké, nu gaan we dat
Schweinfleisch bruin gebrot. En nu zijn we bij dat rindvlees. Hier hebben we dat. Hebben we dat de smaak bruin gebrot, dat Schweinfleisch. En dan nu willen we dat rindvlees nog een beetje bruin broden en dan gaan we dat alle tot mixen. Ja, dus ik eerst al zeggen dat dat neemt tijd. Maar dat wordt ik tot weer staan, dat wil je zijn. Dankzij. En weet je, wanneer je dan dat Schweinfleisch en dat rindvlees bruin broden alle apart, dat geeft je am Anfang aan deel water, laat dat plus uitkerken. Want dan is het also meer goed en dan, wanneer het is eenmaal alle uitgekerkt, dat streek gekerkt. Dan doe ik een klein beetje smalpiet af, wat me even gebleven weer van het spaakbroden. En dan laat we dat met bruinbroden. En ja, dat laat ze dat ja, plus schrakelijk veel water over. Ja, maar dus een beetje dolly zijn en laat het alle uitkerken. En dan, weet je, dan is dat zo meer goed. En dan hier waar je alle toetmerken, dan wordt dat plus een stukje simmeren, oder buddelen, en dan is dat goed. Maar ja. Dat is nu 3 has wordt een klein beetje schmutz bejuiten en dan dat bruin maken en dan is dat rein. Nu kan je zijn, nu is dat meer streek gekerkt. En dan maar plus geduldig zijn en dan doe je een klein beetje schmutz even. En dan bruinbrood. Wat ja, zo later, want het is meer streek is. Zo, nu kan je zijn, nu is dat 3 gekerkt. En dan wou we een paar laag schmutz nemen. En dan werden we dat bruinbrood. Behit sich das Oberschein. Was zei je thuis deze week in ook dan? Nu wordt er geen bruin meer en dan zijn we uit met alle topschaden. Oké, nu zijn onze vrienden hier alle. Du hast dat Schweinfleisch, bruin brood, en du hast dat spaak, restje brood. Hier is dat rindvlees, restje bruin brood. En nu, wat er bij mij maar zeer wichtig is, einer moet de seppelen aan mijn eerste paar minuten een beetje afroten. Ik word door een paar laag paardmaak kijken. Zo. En dan doen we dat een paar minuten. Stek 3, 4 minuten dit hier durchbroden. Dat de sippelen vangen een beetje onglasig te lopen. Dus wanneer we met roer nemen, dat is een glasje uwen terecht. En we gaan nu al dit hier een beetje 2 minuten durchbroden. En dan doen we de sippelen en dat chesnik te maken. Or de chesnik en peperschouten. Oké, nu hebben we de seppelen door een stuk 2-3 minuten gebrood. Nu gaan we die een beetje zo glasjuwig te loten. En dan doen we de jalapenos en de chili en dat chesnik te maken. Doen we nog eenmaal een stuk 2-3 minuten dat afroden en daar hier we dat tegenaan. Dat vangt dan schijn te rekenen. Oké, mijn laatste nu hebben we dat even door nog 2-3 minuten daar gebrood. En dan willen we dat tegenaan hier. En als we dat doen, dan heb je hier wat ze naam een beetje een secret, een geheimnis. Vielleicht kan je dit zijn. Dat is eigenlijk een bijer, dat brug je niet te zeer aan vertalen, maar dan heb je een bijer. Dan heb je met grove peper en dan heb je dan mijn vleeszaal. Dat wordt je dan nu maken. Maar het eerste wat we dan nu nemen, weet je, de bijer die brengt dat je smaak uit. Dit is dit. En dan doen we dat wel even uit. Ik weet eens die mensen hoe dat te zo zijn. Maar dat is je dan ook doen. Ik brug die dat plus te eten maken. En dan nu doen we dat alle durcheinander. En dan laat dat hier presselen voor vielleicht 20 minuten, een halve stunde. Goed als je dat zo mooi af. En dan willen we afhangen te eten. Maar ja, ik wil... Ja, nu wil ik hier een klein beetje grove peper maken. Je darf niet, want je niet zeggen, je darf je maar doen zoveel als je wil. En dan hier, nu doen we dat zout maken, zo'n vleeszout. Je gaat vielleicht een andere zaak, wat je ligt nu doet. Maar dan doe je maar doen, dat het niet te saltig wordt. Dan wordt nog een beetje smaken en dan een beetje meer. En dat is alles. Wat je in deze merken, dat is einfach, maar dat is een deel arbeid. Wer zich die wel die arbeid merken. Maar er zijn ook zo'n die merken dat van gemolden vlees, dat schafft ook. En dan, eins wat ik dan nog doe, daar schmied ik door nog een paar jalapenos maken, kan die ook nog maken kerken en kan dat nog toe eten. Maar ja, nu wordt het loten van een stuk 20 minuten, een halve stunde door een beetje presselen.
Wordt nog een klein beetje meer, dat even bij er nog opgeven, nou ja, dat hier nog een super riet. Maar ja, ze staat hebben niet mooi schluks gehad. Maar dat is ook down. Die worden je dan schijn eten. En dan nemen we. En daar in dat touw. Oh, weet je wat, wenn je niet bij je gaan. Dat braucht was bij je zijn. Dan kan je de woede opgeven. Dat smaakt ook schijn. Maar wij wo in de Ramstoen gaan, dan juist in de maak. Maar ja, nu wou dat lood van een stuk 20 minuten door presselen. Die tijd waar we dan pico de gallo maken met bacaljan, seppelen en cilantro, toprieren en dan tomto eten. Maar ja, dankzij. Ja, nu presselt het zeer fijn. Kijk je dat hier? Nu wordt het dus dit toch loten voor 20 minuten, een halve stunde en dan gaan we eten. Dankzij. Oké, nu heeft dat hier voor een halve stunde gepresseld. En dat ga je nog hier. En nu is dat eruit. Nu wordt ons een maaltijd eruit maken. En ik wil nog, nu doe ik me hier een paar tortillas, meeltortillas opwarmen. En dan wil ik me een paar burritos maken van zo'n vleesjestot. En dan wil ik me er nog een beetje thuis nemen. Hoe in het wezen wil ik dat doen? Oké, dan hebben we een burrito van disco vlees. En dan denk ik me door een beetje thuis even. Dan wil ik me in toper halen en dan wil ik me nog helemaal gescheit brengen omdat dat thuis fijn versmalten is. En dan willen we eten. Dat braucht niet. Die kan je pas anders burritos maken oder dat vlees anders eten, aber es dit legt er nog mal. En dan doen we ons de burritos hier op de hotplate. Ik heb hier een beetje klein gasoven hier bij Strukland. Dat we die zo opwarmen dat de rondom fijn bruin worden. Dat de huis erbij fijn versmalten is en dan willen we eten. Dan zetten we, dat vangt aan smaak te laten. De burritos wat er is, dat erhalen, dat ik op eng door een beetje de enge, dat een beetje nern stappen de enge. Dat het vlees er niet uitrolt. En ja, dat ik de oliefolie eten, smaak bruin maken en dan eten we. En hier hebben we dan dat groepje met al dat eeuwige, dat we dan met naar huis nemen. En dan hebben we thuis maar al dat schijnen te eten. Die handel zijn schijnen door, maar dan hebben we nog meer. But, ja, sehr dankzij. Oké, mir laat zo mijn burritos van disco, die zijn fijn bruin rondom. En daar werden we mal die weer opschmieden, snijden en zijn dat die thuis fijn versmalten is. En daar willen we eten. Oké, hier hebben we de burritos van de disco. Wat jij wil zijn, waar dat keizer zo fijn versmalten ben is, en dat vlees en de chili. Du hast nog de extra burrito door. En dan hier hebben we dan Strukland gurken salad. En nu hebben we dan pico de gallo. En je wondert wat is dat voor salad? Dat is basically gurken en dill en buttermilk en een beetje paprika, cayenne pepper, een beetje heitet chili pulver, met zout en een beetje erik te maken en dan ja, en dan willen we dit toe eten. Maar ik laat wat zeer fijn doen. Oké, dan willen we eten. Jo, hier hebben we dan nu disco, burritos, Strukland gurken salad, pico de gallo. En hier heb ik nog een eeuwig gebleven peperschap wat ik de man gekehrt had. Wat immer gaan ik nog bezahlen. Want hier wel zo'n stap meer om deze werk heen, dat werd niet veel gelijk. En voor die wordt er niet vlees liggen. Maar die de Entscheidung gemerkt hebben dat die niet vlees liggen. Ja, voor die wordt er niet vlees liggen. Ik ga gauw de Noorrechten voor jullie. Dan neem je wat kampsblätter, een beetje salat, een beetje bloemkool, jalmeer en alle soorten gruis. En dat je dat aan een disco neemt en dan dat je dat met een klein beetje olive oil durchbroeden en vielleicht een beetje zout en peper. En dan merk je het ook van burritos. Ik wens je het ook al gelijk. En immer gaan, dit disco, dat braucht niet bloß immer disco zijn, die kan het aan een pan doen en een groepen, zoals je gaat. Dat gaat het krijgt lekker. Dat ga je ook van gemolderd rindvlees melken. Dat schafft ook.
Ik leg dat zo stil. Ik zei het recept mal van een vriend. Waar ik mal door een vreemde taal leer. Hij weet weer wat het moet. En er zijn vele soorten discus wat je werken kan. Je kan dat van bologna merken, van Chimex, van Rindsfors, ergens wat. Je mag dus een beetje alle soorten uitgraven en dan schmied je dat alle aan de disco neer. Zolang je de sippelen, of chestnut, garlic, of pepershot maken kan, dat je al eerst waarschijnlijk merken. Zo denk ik mean dat als je vielleicht niet gehoord maar dan ga je eerst wat toperieren en dat smaakt dan helemaal schijn. Zo, proef mal eerst wat uit. Helft een klik wat. En wanneer je dat niet eten, je hond wordt helemaal vreden. Zo, merk waarschijnlijk, mag God je zegenen. En God sei Dank voor alles. Wij ons het nächste Mal. Oké, dan gaan we dat moeten smaken wat we van jou je merkt kan. Moet zijn is dat bloos een hotdog smaakt, of dat nog waarschijnlijk smaakt. Nu moet ik maar een van deze burritos nemen, waar ik nog wat smaak erin gemerkt. Dus ik zei je daar dat niet. Dus dit merkt, je kan er van je vlees scoren, bloos aan een tortilla nemen, een topline en para dentro. Bloos eten. Maar ik zei nog moet dus dit vers nemen, met cheese en zo weer af moet rein. Hoppa! Viva Mexico! Dit smaakt schon, merkt dat. Schrijf me. Ik weet je waar het ligt. En daarna gewoon een beetje peperzout. Ik wil zijn, dan hebben we heel je dag. Dank zijn. Proost dat. Blijf me dat, wat zijn smaak.